Een man en een vrouw zijn gisteravond doodgeschoten in de Caia Brisa. Iets na 7:30 s'avonds kreeg de politie de melding van een schietpartij vlakbij het wijkcentrum van Cerro Papaya. Daar aangekomen trof de politie de twee aan. Beiden hadden meerdere schotwonden en zijn ter plekke overleden. De politie onderzoekt de zaak. Het betreft al de derde en vierde moord van dit jaar tot nu toe. De Curaçaose regering heeft alle overheids-NV's benaderd die terreinen in de haven hebben. Daarbij gaat het onder meer om de RDK, Curaçao Ports Authority en CDM Holding. De regering wil dat de partijen samen een ontwikkelingsplan voor de haven opstellen. Hiervoor moeten de bedrijven samenwerken in een projectorganisatie die onder leiding staat van Raymond Begina. In het kader van de verdere ontwikkeling van de groeistrategie is momenteel een grote delegatie uit Curaçao in Nederland. Minister Giselle McWilliam van Economische Ontwikkelingen was aanwezig bij de eerste ontmoeting bij het Curaçao-huis. President van het programma managementorganisatie PMO Groeistrategie, de heer Giovanni Martes, is ook aanwezig in Nederland. Hij zegt dat er veel mogelijkheden zijn voor Curaçao, maar dat er hard gewerkt moet worden om daadwerkelijk de economie te laten groeien. De Curaçaose Vereniging van Verloskundigen, CVV, is tegen het besluit om iedereen in de medische sector op zijn 65ste verplicht met pensioen te laten gaan. Volgens de CVV is het landsbesluit dat is genomen door minister van Gezondheid Suzy Camelia Reumer illegaal. De maatregel is per 1 januari ingegaan. De CVV wil nu dat het besluit wordt teruggedraaid. Haar argumenten staan onder meer in een advertentie in de Extra Vandaag. Binnen de coalitie zijn vragen over minister Merlin Alcalá-Wallee. Dat meldt de Extra Vandaag. Vorig jaar verschenen documenten in de pers die zouden kunnen duiden op belangenverstrengeling van de minister, die als minister ook nog actief was in verschillende stichtingen. De partijen MAN en PIN willen duidelijkheid, maar de statenvergadering hierover is al 3 keer uitgesteld. Dit tot onvrede van deze twee coalitiepartijen. De Curaçaose honkballer Jidaya Quidama heeft een contract getekend bij de Arizona Diamondbacks. Quidama is nog jong, hij is 17 jaar, maar heeft een enorme reputatie al bij de Santa Maria Pirates. Hij heeft een record van 92 mijl per uur gehaald bij het gooien van een bal en kan nu voortaan in Amerika zijn kunsten laten zien. Meer honkbalnieuws, want in Amerika wordt er veel gesproken over de toekomst van Hensley Meulens. Extra schrijft vandaag dat Meulens zowel wordt gezien als mogelijk nieuwe manager van de Boston Red Sox als bij de New York Mets. Het is nog niet duidelijk waar hij naartoe gaat, maar wel dat Meulens nog steeds erg gewild is in Amerika.